Sam Hendricks zet van de week zijn eerste stappen op het trainingsveld en is waarom in het gielblauw. Het shirt waarin er vliegende seizoen 8 goals maken. En daar is de goal! Daar is de goal! Daar is de goal! Ja! Dan is het toch Sam Hendricks! Maar Cambuur zegt de club dat het 10 april hier compleet misgeet van Hendricks. Dat is eindoefening voor Sam Hendricks bij Cambuur. Hij squat zijn kruisbaan, een blessure dat in de regel tussen de 9 en 12 man revalideren versteert. Maar nou, 9 maanden later is Hendricks dus waarom bij Cambuur. Eigenlijk na mijn operatie voelde het direct weer goed en stabiel en sterk. Dus dan krijg je automatisch wel weer wat sneller vertrouwen in je lichaam. Want ja, eigenlijk elk stapje die ik vooruit zette ging gewoon gelijk goed en voelde ook goed. Dus dan, ja, als je 1 keer iets doet en het gaat goed, dan krijg je het vertrouwen wel weer terug. Alleen het vervelende is gewoon dat het duurt gewoon lang en je moet geduld hebben en dat is wel wat lastiger. Ja. Ik zit in de laatste fase van mijn revalidatie, dus ik kan al best wel dingen met de groep doen, dus dat gaat de goede kant op. Cambuur had met Robert Muren en Delano Ladan al 2 spitsen. Waarom boer Hendricks dan graag waarom Nelly Auwert? Toen ik terug in België was, begin januari, toen was eigenlijk wel duidelijk dat ik daar geen rol van betekenis zou gaan spelen dit seizoen. Ook omdat daar de competitie al best wel vroeg voorbij is. Dus voordat ik dan fit was eigenlijk de competitie ook al voorbij. Dus toen zijn we gewoon even gaan zitten en kijken wat dan misschien een goede oplossing zou kunnen zijn voor iedereen. En dat is uiteindelijk Cambuur geworden en daar ben ik wel blij mee. De jongen had hier een blessurebrand. Nou, dan wist hoe die situatie in België is. Ja, ik hier had en dat wist ik uit Doetinchemse dat het een fantastische jongen is. En dat hier ik jet. Ja, dat vind ik wel mooi dat we je een helpen kennen. Maar dit is net alleen een helpen, hè? Ik denk dat Ruud helpen gaat. Hendricks traint deels gewoon met de selectie mee, maar docht ook nog apart met de fysiotherapeut oefenings. De spits is hoopvol dat er dit seizoen wel juichen kan in het gielblauw.